mensen, welkom bij weer een nieuwe video. Ik ben weer eventjes een stukje aan het toeren, ondanks de kou. En dan zie je natuurlijk weer overal die gezellige kerstverlichting. Zo zie je bij dit appartementencomplex. En hier bij dit appartementencomplex en een mooie kerstboom hier nou. Ja, ik sta hier in Broek op Langendijk aan de Prins Hendrikkade. En het is hier weer mooi versierd overal. Nog niet allemaal, maar het schiet al op. Zeker wel. En die boom, ja, die staat er ook weer. Stond er natuurlijk vorig jaar en de jaren daarvoor ook al. Ja, ja. Elk jaar weer gezellig hier ook. Zeker wel. Eens even verder gaan kijken in Broek. Ja, deze mooie die kwam natuurlijk al eerder voor. Met 11 november. Toen had ik hem ook al vastgelegd. Ja, ja. En wat is die mooie. Ja, ja. Echt wel. Er is echt flink werk van gemaakt. Maar ik zag hier verderop op de sluiskade ook nog wat. Daar wil ik ook even naartoe. Dan moet ik eens even kijken of ik daar een beetje dichtbij kan komen. Ja, en hier die boot, dat is ook mooi. En aan de overkant zie ik nog het nodige. Maar ik ga even verder kijken. Ja, dit is hem. De kerstboom die ik vanaf de overkant ook al zag. Alleen vanaf de overkant was hij wel beter zichtbaar. En hier natuurlijk de geweldige mooie huisjes. Zeker wel. Ja, ze hebben er weer mooi werk van gemaakt hier zo aan de sluiskade. Met uitzicht op het kanaal. Maar ik ga weer even terug. Ik zie hier verder niet zo heel veel. Maar dit is in ieder geval mooi. En dit is mooi. En dit is ook prachtig, hè? Ja, ja, hier is ook werk van gemaakt. Ook aan het havenplein. Helemaal geweldig. En die andere die staat daar natuurlijk verderop. Maar dit, ja, dit mag er ook zijn. Zeker wel. Mooi zo die boompjes in de voortuin. Ja, als ik zou wonen dan had ik dat ook. En hier sta ik bij Zuidschewoude. Met op de achtergrond weer een mooi kerstbalkon. En daar verderop nog één. Ja, ik vind het allemaal geweldig. En daar op de achtergrond nog meer. En daar aan de overkant weer een mooie kerstboom. Tenminste een soort van. Maar het ziet er in ieder geval uit als een kerstboom. Ja, en voorheen toen werden hier ook nog wel eens kerstbomen verkocht. Dat nu niet. Nee, dat doen ze nu in Noordschewoude. En hier staan we weer met het zicht op het pand van de Vomar in Zuidschewoude. Een vrij nieuw pand nog. En daarboven zitten woningen met allemaal balkons. En die hebben ze ook mooi verlicht. Zeker wel. Ja, ja. Ze hebben er weer echt werk van gemaakt. Ik mag het altijd zo graag zien, hè, rond deze tijd. Ja, en hier op de achtergrond natuurlijk een kerstboom, een zogeheten duurzame kerstboom. Nou ja, dat die duurzaam is, dat interesseert me eigenlijk niet. Het gaat erom dat het licht geeft en dat vind ik mooi met deze tijd. Daar gaat het mij om. En dat die duurzaam is, dat maakt me helemaal niks uit. Nee hoor, voor mij was het gewoon nog een echte boom. Vond ik ook prima. Daar aan de overkant, daar hebben ze ook allemaal huizen verlicht. Daar ook de voortuintjes, daar ook de voortuin. Ja, ja, het ziet er allemaal weer prachtig uit. Ja. Ik vind het altijd echt een mooie tijd van het jaar, dit met al die lichtjes. Zeker wel. Het is helemaal mijn ding. Nou, en dit op de achtergrond natuurlijk ook. Behalve dan dat die duurzaam is. Dat maakt me niet zoveel uit. Het gaat erom dat het leuke lichtjes geeft. Ja, nou, en dat doet het. Zeker wel. Ik ga weer even verder. En dit is ook mooi, hè? Aan de Volburggracht in Noordschewoude. Helemaal geweldig, joh. Dat verandert steeds van kleuren. Toch mag ik dat wel graag zien. Ja, dat heeft wel iets. Dat het zo steeds van kleur verandert. Ja, toch wel iets heel aparts eigenlijk. En dan sta ik hier weer bij het complex waar ik zelf woon in Noordschewoude. En op de achtergrond natuurlijk mijn eigen balkon met de kleurtjesverlichting. En ik heb er inmiddels opvolging bij. Ja, ja, hier op de hoek een paar. En daar in het midden eentje. Ja, het wordt steeds gezelliger zo rond deze tijd. Zeker wel. Ik mag het graag zien hoe die verlichte balkons. Echt wel. Het is helemaal mijn ding. Ik ben er zelf mee begonnen. En door de jaren heen heb ik toch ook wel wat opvolging gekregen hier. Ja, ja. Nou, dat mag nog veel meer worden. Zeker wel. Voor mij mag het heel complex verlicht worden. Maar ja, goed. Dat is mijn mening. Maar ik vind het al prachtig zo. Zeker wel. Het mag er weer zijn. Ik ga hem weer afsluiten hier. En ik ga hier zeggen, tot de volgende.